mogen zeggen, gebruik ons Heer. Gebruik ons Heer. Amen. Amen. Als wij kunnen begrijpen wat het is als wij hem zeggen, Vader, gebruik mij. Ik wil je vertellen dat het niet gebonden is aan het gebouw. Als je hem zegt, gebruik jou, het is niet gebonden aan het gebouw. Want als je hem vraagt om jou te gebruiken, betekent dat je hem vraagt. Dat jij mag gaan en dat doen wat hij ervoor heeft geroepen om te doen. Het is net als de evangelist. Hey? Want als je hem vraagt om jou te gebruiken, dan is het niet gebonden aan een gebouw. Dan is het gebonden tussen jou en hem. Dan is het zijn geest in jou die dan gaat om dat voor te doen wat hij heeft gezegd. Weet je, die Mattheüs 28 blijft een stuk dat ieder van ons moet inzien dat het een mandaat is naar ons individueel toegesproken. Waar hij zegt, ik ga heen, maar ik laat jou niet alleen. Maar ik wil wel dat je inziet dat jij moet gaan. En maak de discipelen van mij. Doe dat. Wat jij je aanhoudt, leer hun dat ook. En doop hen in de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Hoeveel van ons zijn daarmee bezig? Mijn broeder vanmorgen zegt, ik ben naar een dienst gegaan. Ik ben naar een gemeente gegaan en het was propvol. Dat is wat zijn ogen zagen. En wij moeten ook weer reclame gaan doen. Nee, wij hoeven geen reclame te doen. Mijn leven moet een getuigenis zijn van de levende waarheid God. Mijn leven moet zo krachtig zijn waar ik ook heen ga. Dat de mensen willen zien, wat heb jij wat ik nog niet heb. Dat wat je hebt wil ik hebben. Weet je, afgelopen samenkomst hadden wij een getuigenis van een zuster die zei, ik heb jullie op Facebook gezien. En dat heeft mij zo geraakt dat ik zei, waar zijn deze jongeren te zien live? En dat is wat de liefde des Heren doet in ons leven. Dat is wat zijn dadelijkheid doet in ons leven. Als de mensen ons zien, ik verneem dat, u bent een vrouw van leeftijd. En als ze u zien, zeggen ze, wat is dat wat jij hebt dat je zo jong blijft? Weet je wel? Hé, dat is toch fijn als je, ondanks je al in de 70 naar boven bent, hè? Hé, jullie weten dat niet, die vrouw die daar zit is jong, hoor. Hé, wij hebben nog veel te tip om daar te komen. Maar dat is het. Dat is het. Echt. Want ik ben nu niet u aan het eren, maar ik ben gewoon de wijsheid en aanwezigheid des Heren doet het in ieder van ons. Dat als mensen jou zien, vragen ze van, dat komen we niet te zien. Het is niet wij alleen, hè. Het is ook zijn aanwezigheid in ons die dat met ons doet. Maar hoe kun je dat aan een andere vertellen als we daar niet in staan? Als we daar niet voor gaan. Als wij niet die zon zijn dat we moeten zijn waar we moeten gaan. Hé, hoe wil jij stralen als jij constant jouzelf onder de bank schuift? Hoe wil je stralen als je constant achter je situaties wil blijven schuilhouden? Hoe wil je stralen? Weten jullie? Ik wil zo een keer Melissa bij me pakken. Wil iemand in het woord gaan voor mij voor het makkelijkheid? Dankjewel, worship team. Nee, geef hem ook even een applaus. Bedankt voor onze worship team. Jullie hebben het weer voortreffelijk gedaan, hoor. Dankjewel. We zitten erbij. Alle eer tot de Heer, amen. Maar ik wil iets met jullie delen die mij het heeft me echt gezegend. En daar wil ik even met jullie ingaan, eventjes in deze ochtend. Ik hoop dat jullie daar klaar voor zijn, daar zin in hebben. Weet je, ik werd gisteren door een vriendin van mij gebeld. Onderweg hier naartoe, waar ik 1,5 uur in de file heb gestaan. Toen dacht ik van, laten we even samen praten. Dan hebben we het over het woord gehad, zoals altijd. En zij heeft mij zo gezegend met Genesis 3. Daar wil ik heel even mee openen. Ik wil samen met jullie heel even in Genesis 3 gaan. En dan wil ik heel even naar me kijken. Ik ga tot vers 1 tot 7 lezen, ja? En waar ik vandaag over wil spreken is wat jij zegt is belangrijk.
Wat wij spreken is belangrijk. Wat wij spreken is belangrijk, ja? Dat is het thema waar ik vandaag over wil hebben. Maar de Genesis heeft mij zo geraakt gisteren dat ik een stukje met jullie wil delen over wat mij heeft geraakt. Amen. Genesis 3 vers 1 tot 7 ga ik voorlezen. De slang nu was het listigste van alle dieren des velds, die de Heere God gemaakt had. En zij zeiden tot de vrouw, God heeft zeker wel gezegd, gij zult niet eten van enige boom in de hof. Ik praat hier over de vijand die spreekt tot de vrouw. Ja? Oké. De slang nu was het listigste van alle dieren des velds die de Heere God gemaakt had. Ja? En zij zeiden, dus het was een vrouwelijk dier, zij zeiden tot de vrouw, God heeft zeker wel gezegd, gij zult niet eten van enige boom in de hof. Dus hij spreekt de vrouw aan, zeggende, het is God die heeft gezegd, zeker, dat jij van geen enkele boom in het hof zal eten. Toch, dat staat geschreven. Lees je dat? En dan zegt hij in vers 2, toen zeide de vrouw tot de slang, van de vrucht van de geboomte in de hof mogen wij eten. Maar van de vrucht van de boom die in het midden van het hof staat, heeft God gezegd, gij zult daarvan niet eten, noch die aanraken. Anders zult gij sterven. De slang echter zeide tot de vrouw, gij zult geen zin sterven. Maar God weet dat ten dagen dat gij daarvan eet, uw ogen geopend zullen worden en gij als God zult zijn, kennende goed en kwaad. Vers 6. En de vrouw zag. Wacht even. Wat was er met die vrouw zijn ogen daarvoor? Wat was er met die vrouw zijn ogen daarvoor? Kijk wat de vader zo wou dan brengen die. Wat miste zij dan voor die dag? Er is iets. Ja? Dan zegt hij daar tegen mij ook. En de vrouw zag de boom goed was om van te eten. En dat hij een lust was voor de ogen. Ja, dat de boom begeerlijk was om daardoor verstandig te worden. En zij nam van zijn vrucht en at. En zij gaf ook haar man die bij haar was en hij at. Zegt hij bij 7. Toen werden hun beider ogen geopend. En zij bemerkten dat zij naakt waren. Zij hechten vijgelbladeren aan een en maakten zich schorten. Punt. Maar wat mij zo raakte, en daar wil ik ook eens wat jij zegt is belangrijk, is dat de slang een listige dier is die God heeft gemaakt. Hij spreekt iets. Wat heeft hij gedaan? Gesproken. Hij heeft gesproken. Hij heeft iets gezegd. Waarop hij jou een vraag stelt. Op het moment dat die vraag gesteld wordt aan jou, ga jij antwoorden. Is er iemand die wanneer een vraag gesteld wordt dat hij niet antwoordt? Er wordt een vraag gesteld en jij gaat antwoorden. Want dat is ons eigen, dat is het mens. Maar het punt is dat zelfs bij het antwoorden wordt er van mij en jou verwacht dat wij dan antwoorden wat correct is in de lijn van waar wij vandaan komen. De vrouw geeft als antwoord op een listige vraag. Want hij vraagt haar, zeker God heeft, ik maak mijn eigen zin, ja? Ja, zeker, ik weet het joh. Die pastor van jullie heeft gezegd, jullie mogen de hele week niet bidden, alleen zondag. Zeker, dat weet ik zeker dat ze dat heeft gezegd. En dan ga jij dan antwoorden. Nee hoor, dat heeft die pastor niet gezegd. De pastor heeft gezegd, we mogen elke dag bidden. Alleen wij komen zondagen samen, zonder bij stil te staan dat er mensen jouw vragen zullen stellen. Er zijn mensen die jij in je leven tegenkomt, die jouw vragen stellen, die jou willen misleiden. En omdat jij niet weet wie jij bent en waar je werkelijk staat in geloof, zal jij antwoorden wat hun willen horen en je gaat mee met hun flow en niet met wat God van jou vraagt. En dat is eigenlijk wat hier gebeurde. Dat de vijand
waar was. Maar soms is het zo dat de mensen om jou heen hebben de antwoord nodig uit jouw mond om daarop te kunnen werken, te kunnen breien. Want wanneer, zolang jij mij niet de antwoord geeft, heb ik de sleutel niet om te doen dat wat ik wil doen, die jou ten val kan laten komen. Zijn er mensen die begrijpen wat mij zo heeft geraakt? Is dat deze vers mij dan zo naartoe brengt, dat zolang deze vrouw de vraag niet had gekregen, zolang zij daarop geen antwoord had gegeven, want ze ging erover nadenken vanuit de listige vraag die gesteld werd. En vanuit de listige vraag die gesteld werd, gaf zij een antwoord. Wat weliswaar was, wat de Heer haar had opgedragen. Niet eten en ook niet eens raken. Niet van eten en ook niet eens aanraken. Want dat had de Heer hun opgedragen. Maar op dat moment dat zij daarover heeft nagedacht en een antwoord ging geven op de listige vraag, werd er iets anders bij haar gecreëerd. Die boom stond altijd daar. Ja. Ze hadden nooit naar de boom gekeken, omdat het een verboden boom was. En er was er ook geen reden om te twijfelen aan degene die tot me zei, doe dat niet. Op het moment dat de vraag gesteld wordt, komt de twijfels binnen. En vanaf dat moment is de zonde ingetreden. En het ging zo makkelijk. Zij at ervan. En ze was gewend dat alles wat zij at, gaf ze aan haar man. En haar man die niet meer nadacht, at gewoon mee. Waardoor de zonde binnen was getreden. Maar het had te maken met wat zij zei. Want zij gaf het antwoord. En dat heeft mij stil doen staan. Dat wat wij zeggen is belangrijk. Wat wij spreken is belangrijk. En het begint al bij onze denken. Het begint niet pas wanneer je het uitspreekt, mensen. Het begint met onze denken. Vanaf daar begint het allemaal. En als we heel even kunnen kijken naar Marcus 11, vers 23. Marcus 11, vers 23. Dat is de vers waar ik echt ook op wil zetten. Maar als jij het kan lezen van 20 tot 24, zal het fijn zijn. Dankjewel. Marcus 11, van 20 tot 24. Marcus 11, vers 20 tot 24. De volgende ochtend kwamen ze weer langs bij de vijgenboom. Ze zagen dat hij helemaal was verdroogd. Petrus herinnerde zich wat Jezus de vorige dag gezegd had. Hij zei tegen Jezus, kijk meester, de vijgenboom die u heeft vervloekt is verdroogd. Jezus antwoordde, heb geloof in God. Luister goed, ik zeg jullie, als je dan tegen deze berg zou zeggen, kom van de grond en gooi jezelf in de zee, dan zal dat ook gebeuren. Maar dan moet je in je hart niet twijfelen. Je moet geloven dat wat je zegt ook gebeurt. Daarom zeg ik jullie, alles waar je op bidt zal gebeuren als je gelooft dat je het zal krijgen. Amen. Wil je de laatste vers nog een keertje voorlezen? Daarom zeg ik jullie, alles waar je op bidt zal gebeuren als je gelooft dat je het zal krijgen. Amen. In onze woord staat er, daarom zeg ik u, al wat gij bidt en begeert, gelooft dat gij het hebt ontvangen en het zal geschieden. Amen. Amen. Bij deze tekst hebben we het over een vijgenboom die ze voorbij lopen. Yes? Maar zo is het ook in onze levens. Dat wij vandaag ergens lopen. En ik weet niet waarom, maar dan denk ik aan wat mijn broeder vanmorgen net zei tegen mij. Van ik was ergens naartoe gegaan en het was propvol. En dan zegt hij, we moeten reclame maken. Maar weet je, je loopt vandaag binnen en ziet wat jij vandaag wilt zien.
En het begint al met wat jij ziet. Als ik hier binnenloop, al sinds ik hier binnenloop, zie ik duizenden mensen. En ik had nooit gedacht dat wij zoveel mensen zouden worden. Dus wat een ander nog niet ziet, zie ik wel. Want het heeft te maken dat het geloof begint al in wat jij ziet. Het woord zegt geloof is wat ik niet zie met mijn oog, maar in mijn hart de overtuiging van heb. Dus ik weet niet waar jij voor staat in jouw bestaan, maar zolang jij daar in jouw hart nog niet van overtuigd bent, zal het ook niet zijn. Dus dan elke keer als je hier binnenkomt, zie jij alleen wat jij wil zien. Want jouw overtuiging in je hart is niet anders dan wat je ziet met je oog. En dat is wat mensen niet begrijpen wat geloof is. Geloof is niet wat ik kan tasten, aantasten. Oh ja, dit is niet geloof. Geloof is voordat dit hier gaat staan, dat ik al zie dat het hier staat. Amen. Dat is geloof. Yes. Dat is geloof. En wij hebben moeite om te begrijpen wat geloof werkelijk betekent. Ook in het uitvoeren. En weet je, vaak doen wij dingen zeggen, dat Dios, het is voor God. Luister mensen, God heeft niet nodig dat je niks voor hem doet hoor. Want zolang je zegt het is voor God hè, is de vraag, is God in dat wat je doet? Want wanneer we de dingen doen dat God van ons vraagt of van ons wenst, gaat het automatisch zonder dat je hoeft te zeggen, ik doe het voor God. Dus je wijst jezelf elke zondagavond, ik moet koken, dan de hele zaterdag heb ik geen tijd voor je familie, whatever, want ik moet koken voor de kerk, want dat doe ik voor God. Mensen, laat me jullie vertellen. Ik weet niet als God die eten krijgt. Volg mij een beetje. Hè. Wij relateren vaak dingen onder, dat doe ik voor God. Dat doe ik voor God. Dat doe ik voor God. Maar waar staat het dat hij jou dat vraagt? Heeft hij jou werkelijk gevraagd? Elke zaterdag je familie op links te zetten, want je gaat naar de kerk, je gaat schoonmaken, je gaat alle dingen in de kerk doen, want dat is wat God van jou vraagt. Ik geloof dat iedereen een gezin heeft, hè. De eerste kerk die God jou toevertrouwt is ook jouw gezin. Amen. Ik geloof dat als wij een gezin hebben, dat God van ons verwacht dat we daar ook de pastor zijn. Maar nee, in de kerk ben je gloria, halleluja, en thuis ben je wat anders. In de kerk hè, ben ik de beste pastor. Hè? Maar thuis, wat mijn kinderen krijgen, is heel wat anders. Ben ik dezelfde persoon daar en hier? Nee. Zien onze mensen die ons werkelijk in dat binnencirkel kennen, dezelfde persoon dat ze hier zien? Wat ik zeg is belangrijk. Wat ik zeg is belangrijk. Wat jij zegt is belangrijk. Er is een voorwaarde op wat jij zegt. Er mag geen twijfel in zitten. Er mag geen twijfel in bestaan. Want zodra jij twijfelt, ben jij de factor waardoor het niet gaat gelukken. Het is niet de vijand. Het is niet die listige slang. Het is jij zelf die de keuze hebt gemaakt om daarin te twijfelen. En omdat je de twijfel hebt gebracht in jouw gedachten al, maakt het dat wat jij wenst niet in één is met Gods wil. Want twijfel is niet van God. So, wanneer ik twijfel, I have to rebuke it first before I can come with the same question to the Lord. Want het is niet de vijand, het is ik die gaat twijfelen. Het is ik die ermee bezig is in mijn denken. Omdat mijn denken dat nog niet kan begrijpen of niet wil begrijpen dat het mogelijk is bij God. Ja? Dus het eerste wat wij bij stil moeten staan, daar is een voorwaarde en dat is om niet te twijfelen. Wat wij ook willen beslissen in het leven als kinderen van God, je zult het krijgen. We zullen het krijgen. Het is niet in mijn tijd, maar dat je het krijgt is verzekerd wanneer het in de wil des Heren is. Wil je even voor mij Job 22 nemen en dan gaan we vers 21 tot 28 even voorlezen. Want als wij de Heer kunnen gehoorzamen, dan is het altijd het resultaat die mij geboden wordt. Maar als ik niet gehoorzaamt, dan kan ik die resultaat niet verwachten. Want niet gehoorzamen brengt geen resultaat op. Dat brengt het tegenovergestelde. Maar ik wil heel veel. Maar ik ben niet klaar om dat te doen wat God van mij vraagt. Als we even naar Job willen kijken.
Job 22. Job 22 vers 21 tot 28. Job, ga God weer dienen. Dan zul je vrede hebben. Dan zal het weer goed met je gaan. Luister alsjeblieft naar wat hij zegt. Doe iets met zijn woorden. Als je de almachtige God weer gaat dienen, zal alles weer goed komen. Zorg dat je geen verkeerde dingen meer doet. Gooi je goud weg. Gooi het weg alsof het niet meer waard is dan stof of een handvol kiezelstenen. Laat de almachtige God je schat zijn. Maak hem tot het kostbaarste wat je hebt. Dan zul je van God genieten. Dan zul je hem weer kunnen aankijken. Als je dan tot hem bidt, zal hij je antwoorden. Dan zul je doen wat je hem hebt beloofd. Je zal altijd de goede beslissingen nemen. Gods licht zal altijd op je schijnen. Amen. Wanneer gij tot iets besluit, dan komt het tot stand. En op uw wegen straalt het licht. Er moet een besluit zijn. Maar we moeten eerst teruggaan. We moeten teruggaan, want wij zijn tegenwoordig zo gehecht aan alle materiële dingen. Hé, weet je? Dat zelfs als je iets zou moeten laten, ga je 2 keer over nadenken. Nu dat ik zo zeg, denk ik erover na. Een paar maanden terug waren wij in Noodorp. En er was een man Gods daar en jullie waren erbij. En zij hadden iets op mijn financiën uitgesproken, iets groots. Ben je blij toch? Halleluja, I receive it, I believe it, I declare it, I embrace it. Maar sinds dat moment naar nu ben ik bergafwaarts in het werkelijkheid in mijn financiën gegaan. Nu je staat hier, kom ik erachter. Wat is wat hier tegen Job gezegd wordt? Lever alles in. Laat alles los. Laat alles gaan. Ga terug naar de eerste liefde. Ga terug naar de eerste liefde. Velen van ons zijn niet bereid. Weet je hebt de Heer voor een werk gevraagd. De Heer heeft jou die werk gegeven. En dan kan je je zondagen of de diensten niet meer beleven. Want je hebt een werk gekregen. Maar er was een tijd dat je werk vroeg. Nou heb je die werk gekregen. En dan wordt God op de tweede plaats gezet. Omdat het werk op de eerste plaats komt. Soms vragen we de Heer voor de voorspoed. Denk aan hoe belangrijk wat je spreekt is. Wij vragen, wij spreken met de Heer. Maar wanneer de Heer het wil gaan laten geschieden, is er een proces vaak die wij niet begrijpen. Het proces heeft soms te maken met verlies. Vrienden die jij dacht, waren jouw vrienden. Dat je ineens gaat zien, er zijn nooit mensen geweest die met hetzelfde hart met jou omgingen. Werk die je staat op een goede positie in je baan. Ineens merk je dat ineens collega's jou niet meer mogen. Ineens beginnen collega's tegenover jou slecht te praten of met jou op een andere manier te bejegenen. Of je bent ergens, zelfs in de gemeente onderling met elkaar hoor. Zie je dat er iets gebeurt, dat er een vorm van bejegening naar elkaar toe. Ik voel me meer dan jou, jij voelt je meer dan mij. We zijn niet meer bezig met de dingen dat hij de voorrang in krijgt. Maar jouw gebed is niet verhoord, omdat jij niet de verhoording zou krijgen. Maar het heeft te maken met wat heb jij gezegd in lijn met jouw hartgesteldheid. Het heeft te maken met wat de Heer al heeft geprofetiseerd over jou. Dat hij waar zal maken. Maar wat doe ik en jij, wat niet in gehoorzaamheid is, opdat deze profetie kan uitkomen. Want ook dat is een stuk. Dat de woorden niet gesproken worden. Vaak krijgen wij profeties, maar wij doen er verder niks mee. Wij denken dat als ik zo lang blijf zitten, dan komt het ook wel. Maar een profetie is gepaard met actie. De profetie die van de Heer komt, is gepaard met actie. Het is niet zitten, kroesamaan, je handen op elkaar en ja, het gebeurt wel. Joh. En als ik blijf bidden, I will see. Waar is het geloof? Het geloof is dat wat ik niet zie. Maar dat het wel al werkelijkheid is. En dat er een actie aan zit.
Weet je, ik moet nu even stilstaan in mijn eigen proces. En ik kan niks anders met jou delen dan mijn eigen proces. Want elke keer als wij een besluit nemen, moeten we altijd denken aan gehoorzaamheid aan God eerst. Want wij leven niet meer zonder zijn wetenschap. Ik en jij, alles wat wij doen, alles, ik bedoel alles mensen. Wij moeten constant in lijn zijn met, oké, Abba Vader, Abba Vader, Abba Vader. En daarom is het ook goed dat wij zijn namen kennen. Want als je zijn naam kent, voor wat het inhoudt, dan kan je ook gericht bidden tot hem. Opdat in dat proces zijn naam in jouw proces op die manier tot voort kan gaan bewegen. So he can make the way where there is no way. Maar als ik ziek ben, I don't know if it's Jehovah Elohim, Jehovah Rapha. I will call Jehovah Rapha. Want ik weet wie hij is als ik Rapha aanroep op dat moment. Maar velen van ons hebben die intimiteit niet eens met hem. Ik herhaal het weer. Wat ik zeg is belangrijk. Wat jij zegt is belangrijk. Hij zei, voor alle woorden zullen wij rekenschap geven. Dus wat wij zeggen is belangrijk. Als het opbouwt of niet opbouwt, het is belangrijk. Het woord van God zegt ook, ik zal de handen op de zieken leggen en zij zullen genezen. En weet je hoeveel van jullie hebben nooit ervaren dat je ziek was? Heeft er iemand hier ervaren, je bent ziek en je legt je handen op jezelf? Omdat soms is die oudste niet aanwezig. Soms is die, nee serieus, je bent ziek en dan moet je naar de kerk. Moet ik eerst helemaal naar de kerk en dan moet ik nog kijken, hé oudste, kan je hier komen? Hallo? Maar ik heb gebed nodig. Ik heb gebed nodig. Dan kan ik in wat een resolutie gewoon bellen. Zeg zus, ik voel me niet lekker. Kunt u met mij samen bidden? Waar zij is, in eenheid, gepaard in eenheid, zet ik mijn hand. Zij bidt met mij als een oudste, zoals het woord zegt. En het zal geschieden. Maar als ik dat niet geloof, dan gebeurt er niks. Snappen jullie wat ik bedoel? Dan gebeurt er niks. Ja. En dat is wat geloof is. Geloof is dat wat ik niet zie, maar ik moet ervan overtuigd zijn. Dus het woord leert jou, ik wil dat jij daar naar die niveau gaat, dat jij zelf eerst overtuigd kan zijn van dat wat jij gelooft. Want wanneer jij overtuigd bent, dan kan ik voor jou gaan voortbewegen in jouw overtuiging. En als jouw overtuiging in weg is met mijn wil, dan kan het niet anders dan het zal geschieden. Snapt iemand wat ik zeg vanmorgen? En soms is het zo, omdat het woord zo zegt en het niet zo gebeurt, is het niet waar. Nee, het woord God is niet anders. Het is ja en amen. Alleen het gebeurt niet omdat wij vaak toestaan dat de twijfels voorrang krijgen op dat wat God al heeft toebestemd voor mij en jou. Hey, ik ga jullie bekennen, ik heb laatst wat ik afgelopen 2 weken terug. Volgens mij had ik het met Jean-Marie gedeeld, denk ik, uit mijn hoofd. Zeggen we zo. Ik had een moment dat ik heb een hele week was ik echt niet lekker in mijn vel. Ik voelde me ontmoedigd, ik voelde me zwak, ik voelde me van alles. En ik zie dat Javie de gezondheid achteruit gaat. Want ik zie dat mijn dochter de gezondheid achteruit gaat. En dat deed pijn in mijn moederhart, mijn menshart. Het doet pijn. En die week was een week dat we 2 keer naar het ziekenhuis moesten. Omdat die been raar doet, omdat dit, omdat dat. En dan ga je daar en dan hoor je wat zij tegen jou zeggen als artsen. Je hoort het, hè? Die slang, die listige slang. Maar op dat moment, weet je, dan zeg ik tegen hun, ik hoor wat jullie zeggen, maar het botst tegen wat God mij heeft gezegd, want hij heeft mij beloofd dat hij haar zou genezen. En dan kijken ze me echt aan van, dan komt zij weer met haar geloof. Want ik denk echt dat ze zo over me denken. En ik zeg, ik weet dat ik raar klink bij jullie. Maar mijn moeite, mijn tranen is niet omdat ik zie dat ze achteruit gaat. Mijn tranen is omdat ik weet dat hij heeft gezegd dat hij haar gaat genezen. Ik zie het niet. En ik hoor dat jullie het ook niet zien en ook niet eens weten hoe. En wat pijn doet is dat
gezag bij die Eva. Want wanneer de vijand spreekt, dus je wordt niet, het is niet dat die land hier. Wanneer ik zie wat Eva meemaakte, die boom stond altijd daar. Die boom was nergens anders geweest al die tijd. Maar op dat moment pas, dat de slang listig gaat sisseren, dan gaat Eva anders denken over het proces dat al die tijd al daar was. En dat maakt dat Eva anders gaat denken en anders gaat spreken. Want je kan iets zeggen, maar in de ondertoon bedoel je iets anders. En dat maakt vaak dat wij dat niet zien wat God ons heeft beloofd. Want Gods belofte verandert niet voor mij of jou. Zijn belofte is ja en amen. Amen. Niet anders. Maar wij zien het vaak niet. Omdat wij twijfels toestaan. Maar de God die wij dienen is dezelfde God. Die ieder van ons moeten weten en verzekerd van kunnen zijn. Dat zijn ja ook ja voor jou is. Zijn nee is ook gewoon nee voor jou. En als we in de Bijbel lezen, lezen we dezelfde Bijbel. Want ik neem die aan niet omdat het een andere vertaling is. Is jouw Bijbel anders dan die van mij? De inhoud in jouw Bijbel of in jouw telefoon vanuit de Bijbel is hetzelfde inhoud. Het verandert niet. Behalve die ene die ze overal Jehovah hebben geschreven. Ja? Maar als het goed is, zijn alle Bijbels hetzelfde. Alleen de vertalingen zijn anders. Dus het betekent dat het één Heilige Geest is. Dezelfde Heilige Geest die jij hebt, heb ik ook. Het is niet anders. Ik ben daardoor niet meer of minder dan jou. Jij bent niet meer of minder dan mij. Dus dan kan jij ook dezelfde resultaat behalen als de discipelen in het woord. Wij kunnen dezelfde resultaten behalen wat hier staat. Maar waarom kunnen wij dit nog niet zien? Waarom zien wij dit nog niet? Weet je, ik wil dat je even Romeinen 8:17 neemt, voorlezen voor mij. Wie ben jij? Wie zijn erfgenamen ben jij? Die kennen we hier in de haal. Romeinen 8 vers 17. Romeinen 8 vers 17. En omdat we Gods kinderen zijn, erven we ook. We erven hetzelfde van God als Jezus Christus. Net als Jezus moeten we veel lijden. Daarom geeft God ons ook dezelfde heerlijke hemelse dingen als hij Jezus gegeven heeft. Wat moet je doen? Niet lijden, toch? Veel lijden. Nee hoor. Je hebt iets verkeers gelezen, toch? Wij moeten niet lijden, toch? Net als Jezus moeten we veel lijden. Oh, het staat echt geschreven wij ook lijden. Veel lijden. Oh, veel lijden. Hoor, lezen jullie dat ook in jullie woord? Of is het alleen in zijn Bijbel? Het kan hè, dat het alleen in zijn Bijbel. Zijn wij kinderen, dan zijn wij ook erfgenamen van God. En mede-erfgenamen van Christus. Immers, indien wij delen in zijn lijden, is dat om ook te delen in zijn verheerlijking. Hey, hier is een tekst hè, over de erfgenamen die jij bent. Als jij tegen mij zegt, je bent een zoon van God, of een dochter van God, betekent dat dezelfde principes dat voor Christus gelden, ook voor jou gelden. Maar dan nog vraag ik jou vandaag. Wat doe je ermee? Weten jullie dat vaak, die arm van mij, hè, die doet toch pijn? Ik bid hem echt. Ik bid hem los, want ik blijf geloven dat hij loskomt. Ik bid hem los. Maar weten jullie, ik bid voor jou. Zelfde arm, dezelfde proces. Jij gaat genezend weg. En ik bid al 3-4 dagen, 4 weken, niks gebeurt. Betekent dat God mij niet hoort? Nee. Dat is het niet. Het heeft te maken dat Gods proces niet mijn proces is. En vaak is dat wat ons in de weg staat. Wij zijn zo gericht op onszelf, dat wij niet doen dat wat God van ons vraagt. Wij zijn zo vaak bezig met ons eigen ding, dat wij in de weg van God gaan staan, omdat
je dat soms jij door een proces heen gaat dat het niks te maken heeft met jou? Maar dat God juist daarin jou wil activeren voor die gave dat hij al lang in jou heeft vrijgezet om het andere te helpen eruit te komen. Maar we zijn zo bezig met onze eigen ikke, dat wij niet kunnen zien dat zelfs dat proces een proces is om jou te brengen daar waar jouw gebed al jaren aan het vloeien is. Gebruik mij, gebruik mij, gebruik mij. En wanneer de Heer jou gaat gebruiken, zie je het niet in. Ik weet nog toen ik met apostel pastor Gladys destijds liep, ik kwam binnen, ik was al heel snel geneigd, ik wou van alles doen in de kerk. Maar ik weet nog toen ik met Frank Jeven in het ziekenhuis kwam, dat vergeet ik nooit meer. Dat was die tijd, daarvoor was ik de Heer al aan het vragen. Ik wil ook zoals apostel zijn. Ik wou ook als pastor Gladys zijn, want zij had iets wanneer zij bad voor de mensen, dat de mensen haar kwamen getuigen dat ze genezen werden. En ik zei, ik wil dat ook. Tot op het moment dat mijn dochter in het ziekenhuis kwam. En toen dat wij daar waren, toen ben ik de gave gaan ervaren in mijn leven. Want ik was te geneigd op wat ik wou. En hoe ik dacht dat het zou komen. Maar in die kamer, 8 weken lang, ging de Heer mij openbaringen geven dat ik mensen die ik niet kende, dat ik tegenkwam in de lift en dat de Heer een woord vrijzette. En dan ging die mensen tot de Heer brengen. Ik ging gewoon zeggen, ja, sorry, maar dit is wat de Heer mij laat zien. En ik bracht ze tot de Heer. En dat was het begin van het wie God mij voor heeft geroepen te zijn. Maar ik dacht toen dat ik alleen geroepen was voor een vertaalwerk. Want dat is wat ik toen deed. Dat is enough. Het is goed. Achter haar lopen was leuk. Weet je, haar Bijbel vasthouden. Haar dit en dat was leuk. Maar de Heer liet mij zien. Ik ben niet alleen voor dat geroepen. Je bent niet alleen voor dat gekozen. Je bent gekozen om mijn wil te laten geschieden. Ik wil ook in het boek van Haggai 2, vers 8 lezen. Dus als wij gaan inzien, is dat wij ook toegang hebben tot de rijkdom van God. De rijkdom van God, mensen. Daar hebben wij ook toegang in. Want hij zei, de heerlijkheid van Jezus, waar Jezus heerlijkheid zal ervaren, gaan wij ook ervaren. Maar God is rijk, dat is dat hij al het goud en zilver in de wereld bezit. Maar wij denken vaak dat wij met al onze bezit bij God moeten gaan, terwijl God de heerser is. Hij is de schepper. Hij heeft alles al gecreëerd wat dit aarde heeft. Maar zonder hem was het niet gebeurd. Was het niet eens geweest. Haggai 2 vers 8. Zijn we daar? Haggai 2 vers 8. Ja. Ja, ik zal alle volken doen beven en de kostbaarheden van alle volken zullen komen en ik zal dit huis met heerlijkheid vervullen, zegt de Heer der Heerscharen. Dus wanneer ik en jij situaties hebben waar je financieel het even niet ziet zitten, is zo'n Bijbeltekst jouw tekst dat je moet nemen. Wil je het even herhalen, zus? Evangelist? Ja. Ja, ik zal alle volken doen beven en de kostbaarheden van alle volken zullen komen en ik zal dit huis met heerlijkheid vervullen, zegt de Heer der Heerscharen. Amen. Amen. Dus soms in nummer 14 vers 28. Wanneer wij door processen heen gaan, omdat jij niet weet wat het woord God jou heeft beloofd in jouw proces, dan heb je ook niet de woorden om uit te spreken over jouw situatie. Maar je moet ook inzien dat in het proces van de situatie waar jij je in bekeert of bevindt, is een proces omdat jij in een leerproces bent. Maar wil ik het ook leren? Wil ik dat les leren die ik moet leren? Weet je, vanmorgen zei ik tegen mijn dochter die ik thuis heb. Ik zeg tegen haar, meid, weet je, ik wil dat wanneer jij mijn huis verlaat, dat ik kan zeggen dat wat jij mij bent komen leren, dat ik het heb geleerd. Want als ik het niet leer, heet het vandaag dit naam. Maar omdat ik het niet heb geleerd wat ik van jou moest leren, dan heet het morgen Trudy.
En dan komt Trudy met een dubbele portie, omdat die eerste portie was licht. Maar ik heb het niet begrepen. Dan komt Trudy met haar portie die ik moest leren, maar ook met Trudy's portie erbij. Want ieder die wij tegenkomen in het leven, hebben wij iets van te leren. En jij hebt iets van mij te leren. Daarom komen we elkaar tegen in het leven. Wij komen elkaar met een doel in het leven tegen. Maar als wij dat niet willen aannemen en accepteren, dan lopen we het grootste misverstand. Ja? Ja. Gaat u gang. Nummer 14, vers 28. Zeg tot hen, zo waar ik leef, luidt het woord des Heeren. Ik zal zeker met u doen, gelijk gij de mijnen aanhoren gesproken hebt. Nog een keer, hoe begint die vers in? Zeg tot hen, zo waar ik leef, luidt het woord des Heeren. Ik zal zeker met u doen, gelijk gij de mijnen aanhoren gesproken hebt. Oud-Nederlands, hè? Ja. Was dat in Bijbel? Dat is allemaal? Op een moment. Hier, want ik heb dezelfde vertaling als u. Zeg tot hen. Dus God zegt tot hem om tot hen te zeggen, ja? Zo waar ik leef, God, zo waar God leeft, ja? Luidt het woord des Heren. Ik zal zeker met u doen, gelijk gij de mijnen aanhoren gesproken hebt. Dus zoals jij mij hoort, zoals jij mij gehoorzaamt, dat is eigenlijk met andere woorden wat hij zegt daar, ja? Zegt hij, zo waar ik leef, luidt het woord des Heren. Ik zal zeker met u doen, gelijk gij mijnen aanhoren gesproken hebt. Dus als jij hebt geluisterd en dat zegt wat ik ook zeg, dat zal ik met jou doen. Dat is eigenlijk wat het woord zegt. Ja? En als we dat gaan inzien, dan gaan we weer naar de titel. Wat jij zegt is belangrijk. Want voor God is het belangrijk alles wat jij zegt. Want als wij in gehoorzaamheid zijn, dan spreken we wat hij zegt uit, waardoor hij dat kan doen geschieden, omdat wij begrijpen hoe belangrijk onze woorden zijn. Snappen jullie wat ik wil meegeven vanmorgen? Weet je, en dan sta ik even stil aan onze financiële problemen. Want er komen financiële problemen tegen in het leven. Ja, ik passeer door die tunnel nu. Maar ik ben er liggen in die tunnel. Want zelfs al zie ik dat niet, ik probeer hem te zien. Ik spreek uit dat ik hem zie. Ik spreek uit dat de oplossing er is. Ik spreek uit dat dit een proces is omdat ik ergens te hoog in mijn bol had gegrepen. Dat spreek ik uit naar mezelf, hè? Want ik ben aan het uitzoeken waar ben ik de mis in gegaan. Want er is ergens iets misgegaan. Ik zoek het niet bij de vijand, ik zoek het bij mezelf. Want in ons leeft de geest God. En als de geest God in jou leeft, dan moet je willen, wanneer hij je corrigeert, ook door dat proces heen te gaan. Weet je nog de Bijbeltekst dat Richard net heeft voorgelezen? Dat we in alles gaan lijden. Veel gaan lijden. Maar nee, die stukje willen we niet. We willen alleen de glorie, halleluja's. Maar God maakt overuren en zorgt voor mij en jou. Maar toch zullen wij niet geloven dat hij overuren maakt. God slaapt niet. Mijn moeder zegt altijd, hij draagt geen pyjama. Ja? En hij hangt heel dicht bij ons. Dus als wij denken dat het niet zo is, hij slaapt niet, hij draagt geen pyjama. En hij hangt heel dicht bij ons. Dus hij kijkt voortdurend. Hij is voortdurend bezig. Maar toch proberen wij als mensen, als wij problemen hebben, willen wij eerst naar de mens gaan voor de oplossing. En niet bij God. Bij raad. Van hoe moet ik dit aanpakken? De vraag is jouw financiën ook aan hem toevertrouwd? Is jouw financiën ook aan hem toevertrouwd? Want als ik alles aan hem geef, is dat deel ook niet van mij. Is ook van hem. En wanneer mensen praten over financiën, krijgt iedereen buikpijn in de gemeente. Krijgt iedereen chagrijnigheid in de gemeente. Want we willen niet horen dat het ook een kostenplaatje is dat wij samen dragen.
Maar ook hierin wil ik dat wij stilstaan. Dat ieders proces, financiële proces, een omwenteling kan krijgen. Omdat wij een God dienen die alle rijkdommen beheerst. En hoe kan het zijn dat wij praten over een God die alle rijkdommen beheerst. Maar dat wij steeds in alle minder ervaren? Heeft het echt met hem te maken? Of heeft het met mij en jouzelf te maken? Zijn er dingen in onze financiële leven dat wij nog steeds niet in orde hebben? Weet je, de Malakaya, niemand houdt van Malakaya. Wanneer ze horen Malakaya, denken ze van laat me met rust. Zeg ik het goed, broeder? Want ik ben een beetje... Malakia, nós temos uma bebida, que é coisa vira no holandês, Malakaya, Malakai, hoe wil ik dat zien? Ja, die hoofdstuk waar die praat over daag me uit, beproef mij. Mijn vraag is, hoeveel van jullie durven te beproeven in jouw financiën? Ik heb mijn laatste 1 euro in mijn portemonnee en dan hebben ze het over collecten. Dan zie ik die euro, ik zie morgen moet ik nog brood halen. Maar hij zegt in zijn woord, beproef mij. Maar toch, je wil dat God, jullie willen wel graag de dingen van hem, hè? Maar we willen hem niet beproeven. Ik moest met hartpijn in mijn hart. Maar dat was misschien de beproeving. Ik heb het nu, ben ik wel overheen. Als Vrajeveni niet was, zou ik jullie vertellen. Ik geef die man de sleutel van die... Ik heb een ruil gedaan, hè. Die man heeft mijn auto genomen en ik heb die man zijn auto genomen. Omdat ik financieel echt, ik kon dat niet meer betalen. Ze geeft die man de sleutel en ik neem zijn sleutel aan. En tranen dat ik deed, jongens. Ik was aan het huilen. Echt aan het huilen. En Jamie die zegt, mama, huil niet. Ik pas in die auto. Ze hadden me helemaal uit mijn huilen, was voor heel wat anders. En ze zei, mama, kijk dan. Kijk, mama. En die gordel gaat zonder extra verlenging. Want in de andere auto moest die gordel verlengd worden om dicht te gaan. En ze zegt, mama, het past echt, want die gordel gaat dicht zonder verlenging. En kijk, man, het kan ertussen. Dus ze probeerde op alle manieren mijn vreugde te brengen van mama, het is oké. Maar op dat moment, zag ik in dat hoe wij geneigd of heel snel aan de materiële ons hart kunnen gaan hechten. En vergeten dat God alles en alle plekken moet hebben in alles wat van ons is. Weet jullie, als ik kijk naar onze financiën, ook de financiën van de gemeente. Ook hierin wil ik jullie zeggen dat wij God moeten gaan vertrouwen. Maar ik kan God niet vertrouwen als wij niet samen daarvoor gaan. Ook hierin moeten we één lichaam zijn. Misschien klinkt het heel raar. Maar weten jullie dat zelfs 3 mensen, als deze 3 mensen zeggen, we gaan er samen voor, dat wij heel veel kunnen bereiken. En soms zijn er zoveel dingen die gebeuren onderweg naar het doel. Maar als wij met z'n allen met onze doel gericht blijven op dat wat God ons heeft beloofd, niet rechts wijken, niet links wijken, dan zullen wij zien dat het doel die wij voor ogen hadden ook bereikt zal worden. Maar dat betekent eenheid. Dat betekent samen voor hetzelfde staan. Velen van ons willen genezing. We willen bevrijding. We willen van alles. Maar we willen niks geven. Ik begin even duidelijk. Ik heb het niet over je geld. Ik heb het over je bidtijd. Ik heb het over je aanbiddingstijd. Ik heb het over je evangelisatietijd. Ik heb het over je getuigenistijd. We willen niks geven hoor. En dan hebben we het over dat je bij de pastor gaat, dat ze kunnen zien hoe je met hun omgaat, dat je hun huis goed veegt. Nee. Die pantominas heb ik het niet over. Nee. Hey, ik heb het daar niet over. Dat is leuk om te doen, maar ik denk niet dat dat de poort van de hemel opent hoor. Ik denk daar wat niemand weet, wat je rechter en je linkerhand doet, dat daar is wat hij van mij en jou vraagt. En hoeveel van ons zijn daarmee bezig? Hoeveel van ons zijn aan het zorgen voor elkaar? Dus ik denk dat vaak jullie denken dat die apostel, we zien haar niet vaak op de appgroep. Maar ik denk dat ieder hier in de gemeente weet, wanneer ze mij nodig hebben, hebben ze me privé ontvangen. Dat weet ik zeker. Want het gaat mij niet om de show.
dan gaat het mij om de hart van de persoon, individueel. Je moet weten wanneer het groepsgewijs is. En je moet weten wanneer het om het individu gaat. En ieder hier is waardig. En als iemand waardig is, bejegent of behandelt jij zijn proces niet in de groepsniveau. Dan behandel jij of bejegent jij die persoon op het individuele niveau. Want net zo waardig dat jij bejegend of behandeld wilt worden, moet jij dat ook met een andere buurt doen. En het gaat niet om mijn apostelschap. Het gaat dat ik verwacht van jullie als broeders en zusters dat we op die manier met elkaar kunnen omgaan. Maar wat je zegt is belangrijk. Wat jij en ik zeggen is zeer belangrijk. Ik wil en hoop dat jij, net zoals ik door Eva geraakt werd in Genesis 3, dat jij dit wil meenemen. Dat wat nummer 14:28 tegen ons zegt. Onthoud dat zolang God leeft, hij je datgene zal aandoen wat hij je hoort zeggen. Want dat is ons God. God doet dat wat jij zegt als zijn kind. God doet niet anders. God doet wat wij zeggen. Want hij heeft ons die autoriteit. Hij zegt, ik heb jou geschapen. En toen heeft hij ons geschapen, heeft hij ons een autoriteit gegeven. Hij zei, ga en doe. Hij heeft jou een mandaat gegeven. Jezus is gekomen en laat ons inzien. En Jezus zegt, luister, ik ga, maar ik laat jullie niet alleen. Ik zal met jullie zijn tot het einde van de wereld. En hij zegt, maar jullie gaan doen. Ga doen. Hij spreekt constant over het doen. Dus om te doen, God was. Zijn geest wachtte op wat? Op een woord van hem. Om voort te bewegen. Jezus zegt, ik ga. Ik laat jou niet alleen. Ik laat mijn geest om bij jou te komen inwonen. In mij, in jou is de geest Gods. De geest Gods heeft iets nodig. Wat heeft hij nodig? Hij heeft het woord van God nodig. Omdat als ik dat spreek, het geschieden kan. Hij verandert niet voor mij en jou. En nummer zegt tegen ons, dat wat jij zegt, daar wacht ik op. Omdat ik dat kan laten geschieden. Dus als de geest Gods in jou en mij leeft, hij heeft nodig dat ik ga inzien hoe belangrijk mijn woorden zijn. Laten wij deze week stilstaan. Hoe krachtig en machtig onze woorden zijn. Dus laten we deze week alsjeblieft. Ook al is het een klein begin maken mensen. Ook al is het een klein begin. Moment zoals je hier doet. Dit moment bieden. Klein. Begin met het aangeven van de dingen die je in je leven wil zien. En maak het vanaf nu jouw levensstijl. Wat zijn die dingen? Want hij zegt in jouw tong is er macht. Om te doden of om leven te geven. Het proces is zwaar. Na 3 jaar. Ja. Maar begin te zien wat jij moet zien. Begin te spreken wat jij ziet. Weet je, ik zei laatst tegen iemand, nou ik ben blij wanneer mijn huis even alleen is, want even niet even weg is. En die andere kinderen weg zijn, oh heerlijk, ik trek een wijntje. Die dag, moet ik eerlijk bekennen, de BH gaat er ook uit, heerlijk. Ja. Ik hoef geen rekening te houden, ik ben even vrij in mijn huis. Maar sommige mensen hebben een moeite als alleen thuis zijn. Hè? Oh nee, mijn zuster, wij hebben die moeite niet. Heerlijk, nog eerst een douche. Oh nee, serieus. Het zijn mensen die moeite hebben om alleen te zijn. Maar zo is er heel veel dingen in ons leven waar we moeite mee hebben. Maar wat zeg ik is belangrijk. En het begint niet bij het zeggen, mensen. Het begint al bij het denken. Houd het vast. Het begint met mijn denken. Want het vormt zich in mijn denken. En na mijn denken gaat het uitgesproken worden. Dus elk gedeelte van jouw leven, is het jouw gezondheid? Is het je financiën? Is het jouw kinderen? Ik weet niet wat het is. Maar wat is wat jij spreekt? Dat leven geeft, dat de Heilige Geest de woord God kan vangen en dat in uitwerking kan brengen. Amen? Amen. Deze week laten we daaraan houden. Dat wij inzien dat onze woorden belangrijk zijn. Amen. Amen. Halleluja. Ik wil ook voorstellen dat als jij zegt van, dus ik wil graag dat je voor me bidt of met mij bidt. Ik bid niet voor je, ik bid samen met je. Je zegt, weet je, ik heb moeite. Ik heb moeite
om te begrijpen dat in mij is die kracht van God. Dat zijn geest werkelijk in mij leeft. Om dat te kunnen bidden, dat gebeden moet worden. Dan mag je naar voren komen en dan zal evangelist Lucie en ik voor jullie bidden. Voor degene die gebed zouden willen hiervoor. En dan wil ik Charlotte dadelijk vragen om voor de offer te bidden vandaag.